is er wel bedankt om te komen. Graag gedaan. Verschil tussen diëtist en sportdiëtist, dat is het. Eigenlijk een diëtist werkt met mensen die niet sporten, maar is een weging wel belangrijk. Maar een sportdiëtist gaat in feite ofwel sporters begeleiden tijdens de prestatie, de voeding tijdens de prestatie, of in feite sporters die in feite een ideaal gewicht willen bereiken, gaan we ook in feite begeleiden. Dus is de grens tussen diëtist en sportdiëtist in feite een beetje vaag. Dus Ben je dat op jezelf of bij sommige mensen boven? Doe je dat puur op jezelf? Nee, ik werk enerzijds in een loonverband in een ziekenhuis, maar hier werk ik in bijberoep als diëtist zelfstandig. Is dat interesse van gezondheid ook niet? Is dat gewoon puur door de sport of was het? Nee, ik heb eerst ik had hotelschool gedaan, dus daar had je heel veel voedingskennis en ik vond dieetleer een mooie aanvulling. En eigenlijk hotelschool was een goede basis en nadien opleiding als diëtist ga je nog veel verder en ga je nog veel meer voedingskennis oprapen. Moest je daar bekeken, dan zou je een andere job doen of zou je gewoon exact hetzelfde? Zo exact hetzelfde. Dus jou ook niet gewoon puur diëtist van? Ja, natuurlijk. Ja. Het is een heel boeiende job. Het is, elke patiënt dat je hebt is anders. Iedere persoon dat je begeleidt heeft zijn eigen verhaal. Ik kan mensen echt wel helpen ook. Hetgeen je er terug van krijgt is wel tof. Hoor je dat nog een bepaalde schema's of is dat gewoon dat je... Natuurlijk wel, mensen krijgen een voedingsschema mee, een dagschema. Dat dagschema wordt ook aangepast. Als ze op gewicht zijn, moeten ze natuurlijk terug meer eten dan vroeger. En de voeding wordt constant bijgewerkt. Zie je dat een schema niet goed lukt bij iemand, ga je een andere aanpak proberen te nemen. Ga je die mensen anders begeleiden, totdat je het gewenste resultaat kan komen. Andere tips voor mensen die wel te doen? Ja, verpakkingen bekijken, dat je wat inzicht hebt. Ja, en ook kijken hoeveel vet er soms zit in bepaalde voedingsmiddelen, want dat is toch wel echt. Dus graag gedaan, Lucy. Veel succes met je studies. Die ook met de toekomst en de Heel goed.